President Desi Bouterse ziet het rehabiliteren van de waterbronnen te Morico in Kommewijnen als oplossing voor het waterprobleem in het district. Dit zei hij afgelopen vrijdag tijdens een persconferentie te Zanderij. Bij de viering van 41 jaar staatkundige onafhankelijkheid heeft de president aangegeven dat het waterprobleem van Kommewijnen in 2017 opgelost zal zijn. Een van de zaken die aangepakt zal worden is de waterbron te Morico. De bronnen moeten weer hersteld worden, zegt Bouterse. Ook de nieuwe ontwikkeling van oppervlakte water uit de Suriname rivier kan een oplossing zijn voor het probleem, zegt het staatshoofd. Wanneer we de oppervlakte water, dat is een hele discussie ooit geweest, wanneer we de oppervlakte water kunnen exporteren, moet het ook mogelijk zijn om oppervlakte water te kunnen dirigeren richting een groot deel van Kommewijnen. Daarnaast is het bekend dat bij Morico er een grote bron zou moeten zijn. Dat zou betekenen dat het tweede gedeelte van Kommewijnen bij Morico zou de bron weer moeten worden aangeboord. De zaak is blijven liggen omdat er wat onduidelijkheid is met betrekking tot de betaling van het eerste gedeelte van het werk. Dat soort zaken moeten worden opgelost. Anders blijven we jaar in jaar uit. Er is water. De mensen in de omgeving die vragen daarnaar, die pinaren eigenlijk. Maar we pakken het niet aan omdat er ergens een fout is gemaakt bij de eerste fase. Dus ik zie twee zaken. Eén, dat we de grote bron, volgens de deskundigen, dat we die rehabiliteren. Dat we het probleem ten aanzien van de betaling oplossen. En ik zie voor het overgrote gedeelte dat we de oppervlaktewater met deskundigen daarheen voeren na bewerking, waardoor onze mensen daarvan gebruik kunnen maken. Aldus president Desi Bouterse, hij sprak afgelopen vrijdag in een persconferentie over de oplossing van het waterprobleem in Kommewijnen.